Een brief van de heer, wat zou daar nou in staan? Komend weekend zal het NNO een concert jan in Lauswold. Uw verslagjouwer Janko Christ had ik een uitnodiging gekregen. Maar wij twijfelen erom of hij wel genoeg verstand van de etiketten had. Kunnen Joden verzwaren dat hij hem als een echte gentleman gedragen zal? Goeiedag, daar wie is het al? Janko. Ongenaam. We beginnen nodig naar het concert. Want nou best een heer en de heer kan een heer gedragen. Ik zal mijn best doen. Ja, nee, dat doen we. Oh ja. Ha, goeie. Hé, daar ben we dan, hè? Daar ben we. Ja, keurig. Nou, het spak om. Strap maar even omheen. Je begint direct alweer, hè? Ja, strap maar even wat vers. Nog heger? Nee, clear. Oké. Gulpje zit helemaal dicht, helemaal omheen. Ja, Denk je even plat drukken. Oh ja. Goed. We mogen hier binnen rennen. Oké. En dan heb ik al even zo'n directeur zit van ontvangst, dus dan rennen we daar even die jou even aan. Zou je even, nou, ik ben Janko Christ van de Omroep en ik heb een uitnodiging gehad. En bedankt voor de uitnodiging. Zeg dat maar gewoon. Maar zal ik dan eerst in? Ja, waar begint hij? Ja, begint hij, hè? Ja. Ja. Maar Oh, we zijn ja. net een setje. Nee, dan ja. weet je toch wat ik zei. Oh. Dan is mij het niet neer, maar ik niet. Oh, zo. Oh, oké. Je krijgt een drankje om je. Alsjeblieft. Ah. En pak ze bij het poortje vers. Het poortje wordt eronder. Ja, dan wordt het warm en dat is net lekker. Ja. Dan Proost. zetten we een proost op een mooi midden en neem een liedslokje. Zo ho, ho, ho. Dan een liedslokje. Liedse slokjes. Nou, maar u is mee onder de gasten. Dan kunnen we onder de meisje Jan. Hé, hey, dat is die oud-minister, Camille Eurlings. Goedendag, meneer. Mag ik misschien even met u een selfie maken? Ja, natuurlijk. Vindt u dat goed voor de Omroep Friesland? Oké, prima. Als je in huis hebt... Heel erg bedankt. Ja. Ja, Alsjeblieft. dank u wel. Heel erg bedankt. Dank je wel. Nou, hey, dit is maar. Tja, nou heeft de handen vol. Eet smakelijk. Nou, eerst is maar rustig om, hè? Dat gaat goed. Ja, dat wordt lekker. Het concert is hier straks. Ja. Wat moet ik doen? Niks. Zitten en luisteren. Maar je kan net heel goed stilzitten. Nee, nou dat mag dan toch maar Janko. Ja. En die telefoon, ik weet net, die mag je even op stil zetten. Ja, dat doe ik direct wel even. Ja, is goed. Nou, dat weer. Daar winnen we. Nou, en? Hoe voelt het? Vond je een klapon? Nou, dat vind ik jammer. Nee, ja, het is net een evenement om uit je dak te gaan. Dan mag je naar je Sensation White gaan in Amsterdam. Dat is oors. Ja. Dan kun je het er wat in krijgen. Ik eet hem net met melk, maar... Ja, maar wij hebben gewoon hapjes nog van die prikkers. Zie je ze, ja? Ja, nee, dat dat is ken je niet gewoon. eens Maar daar. zie je nog nou wel... Hoe lang is het er nog, Sux? Niks, is klaar. Zou je zo horen of zij is het gebeurd? Het is klaar. Geen jongens een afzakketje hebben. Nou ja, meestal die ben je nou nog en die zullen jou waarschijnlijk wel net gebeurd wezen, maar op een gegeven moment gaat iedereen wel naar huis. Dat jij er ik bij, hè? Dat je net hier bleef, maar tot 8, 9 uur en denken van, oh, er is nog wel drank, wat dan ik, maar ik neem maar gewoon terug. Nee, dat is de bedoeling niet. Ingetogen. Je neemt op een gegeven moment gepast en je denk je van, nou is het mooi geweest, in je nog goed. Dan soep je je tussenklem. Dat was het ook weer.